statement van president Trump die zegt dat Amerika 11 Venezolaanse drugssmokkelaars heeft gedood. Dat werd gisteren aan het eind van de dag bekend. Het Amerikaanse leger zou 11 mensen hebben gedood op een schip dat vermoedelijk drugs vervoerde in het zuidelijke Caribische gebied. Donald Trump heeft dat op zijn sociaal medium Truth Social geschreven. De laatste tijd zijn de spanningen tussen Amerika en Venezuela opgelopen. En volgens Trump zouden er leden van de narcoterroristische bende Tren de Aragua zijn opgeblazen. Volgens Trump worden deze gecontroleerd door de Venezolaanse leider Nicolás Maduro. De VS plaatste Tren de Aragua eerder dit jaar op de lijst met buitenlandse terreurorganisaties. Hij schreef op zijn Truth Social, zijn sociale medium: laat dit een waarschuwing zijn voor iedereen die ook maar overweegt drugs mee te nemen naar de Verenigde Staten. Pas op, aldus president Trump. En zoals bekend is Curaçao natuurlijk neutraal in deze situatie. Dat heeft minister-president Pisas ook verschillende keren benadrukt. Maar het ligt wel tussen Amerika en Venezuela.